2, 3, 4. Die is amper 5 en wil op voetbal net wie pap. Zijn moeder helpt hem tegen, want ze vindt het iets te rap. Hij moet zijn zwemdiploma halen, hier een voetbalschunkjes kreeg. En als hij boete speelt met vriendjes, is dat iets wat hij verzwieg. Nou het behoren van zijn na, vlucht er een diploma door de land. Want als verrassing kreeg hij voetbalschoen, die zijn moeder heeft gekocht. En nu is hij op weg. Hij is op weg. Roos deed VWO en het zijn diploma op het test. Ondanks best wel goeie punten, vulde het zich niet al te best. Roos had gesprekken met professors over gips en bloot tot stof. Nu is het arme meisje bang dat het zien het test niet heeft geholpen. Na een vakantie op Mallorca kwam Roos toe en loos de post. Daar zo een brief van de Unie, alle problemen opgelost, want het is te weg. Het is te weg. Het is te weg. Het is te weg. Peter had wat schulden, heen en door een ganse stad. De dealers in de buurt hadden het gans met hem gehad. Er leed een pekske in de kamer, dat moet dienen als een toets. Als hij dat brengt naar Nicaragua, zien al zijn schulden weggepoet. Bij de douane op het vliegveld, gij den mis, het is me gewoon. Want net als Petertje de Roetkamp, buurt in de kraak gevallen en we zijn op weg. Hij is er weg. Hij is er weg. We zien er bij. We zien er